Podium de Pleets, zei je dat? Ja, De culturele commissie. Ja. Ja, je bent al los, hè? Dat is al binnen al 4 jaar voorstellingen West. Ja, wij zijn... Met wisselend succes. Wisselend succes, moet ik zeggen. Ja. Kan je daar wat over vertellen? Want wij... maar rent je nog net zo hut, hè, hier in Burgum? Nee, het loopt hier niet zoals wij eigenlijk zouden willen natuurlijk. Nee. Als je kijkt naar de afgelopen jaren, maar we horen het ook wel wat om ons heen. Oh. Dat je dus toch na de coronatijd het best moeilijker is soms om de zalen nog goed gevuld te krijgen of gevuld. Maar hoe kan dat En dan? het is, ik zou het niet weten. Ik zeg wel eens vaak net stinnen en erhinnen, maar het valt niet altijd mee in Bergen om uit de stoel te komen. Ja, maar mensen, dat is de link bij na corona. Dat jij ik vaker. Maar wat is de... Ja, toen konden we nergens in, hè? Ik denk dat daar heel veel mensen ook in bepaalde categorieën, ik ga er geen, maar dat is gewoon denk ik wel zo, moeilijker uit de stoel wegkomen. Dat ze toch andere dingen hebben uitgevonden. Je hebt het ook wel kunnen lezen deze week in het bioscoopbezoek, hè? Bioscoopbezoek is ook, na een klein piekje, is het toch enorm gekelderd. En je ziet het bij ons dus ook wel terug. Natuurlijk, de ene voorstelling zegt de andere niet, want we hebben... Bijvoorbeeld een Pier 21 is geweest met Ik Dan. Dat draait door de hele provincie, dat is een toneelstuk. Daar zaten een kleine 200 mensen in de zaal. Maar in de stem als ik wist, want dat wie net. Nee, er waren nog geen 25, zeg maar, 25 mensen. En dat in een grote zaal dan. Ik heb in het Lieshoek zitten en dan. Ja. Nou ja, maar dit met de grote zaal kan je ook nog leuk om te overen tot... dat daar, of zit je met 25, 50 man, dan zijn ze daar wel bereid om het dus daaraan neer te zetten... dat iedereen zich daar toch thuis en gezellig bij voelt. Ja. En de burgemeester jongen, daar kwam ik net helemaal. Zoals het moest, toch? Daar binnen zo'n 125 mensen geweest. Maar er kwam iets mis? Er kwam toch iets mis? Ja, zullen we het niet meer over hebben, denk ik dan. Maar dat is wel heel sneu. Ja, dat is wel heel sneu. De band die zou los en zeg maar de minkpanelen die daar dan bij horen, dat werkt allemaal niet. En dat hebben ze ook niet voor elkaar gekregen op die avond. Dan hadden we gelukkig een goede discjockey. Neem een shame. Dat was hoe heet die band ook alweer? De Bohemian Royalty met DJ Ocky. Ja. En dat was een Queen band. Ja. Dus niet. Maar die komt in september. Dus voor alle mensen die zijn geweest in september komt hij weer. En dan zorgen wij in ieder geval dat er een gratis kaartje. Goed wie is er bij? Die onder Tim begon? Nee, ik was er niet bij. Oh. Nee. Maar er zit een bal als een stekker voor. Het is, ja, zeker. Ik weer er wel bij. Ja. Het was heel sneu, hoor. Het is voor de mensen die er dan zijn, maar ook voor degene die dat gaat regelen. Ik zal geen naam noemen, is dat natuurlijk ook vreselijk sneu. Hè? Omdat dat hij het niet voor elkaar krijgt. Ja. Helaas. Nou. Maar ik moet zeggen, het publiek, DJ Oggy, die had het zich van verve toont. En dus het wie op zich nog heel gezellig. Ja, maar, en het publiek wie relaxed eronder. Maar ik zie het mooi achter de bar te wachten om jou te zien. En wie het zien. En wie het zien horen. Ik dacht, nou ja. Er gebeurt niks. Er gebeurt niks. En enige paniek. En dat is een soundcheck wie alles op orde. Ja, en, toch wel? Ja, zeker. Soundcheck. Soundcheck en alles was al klaar. En toen zou het gebeuren en toen ging het niet goed. Oh, dramatisch. Heel dramatisch. Maar goed. Is dat vast in die geschiedenis? Heeft dat ik wel een keer maken? Ja. Ik kan een liefste anekdote vertellen. Ik hoorde vroeger een concert georganiseerd. En in Bolzat, in een feesttent heb je dat. Nou, dat is altijd lastig om daar stroom te krijgen. Ja. Iemand ervan waar zit een tent vol. En ik Herman Brood en dat soort mannen weer erin. Geen stroom. Geen stroom. Ik denk, oh god, hoe doen we dit? Dat hebben we dus een bestuurslid, die werkt daar vlakbij. Dan hebben we daar een kabellijn, dat we sleert naar een wenhoes daar. Daar hebben we stroom mee halen en toen kon het circus bij draaien. Maar daar, ik weet ongeveer, die in hart slaat gewoon 180 toen een keer. Er was een zaal vol mensen. Ja. Iedereen wachtte, die had geen idee wat het aan wist. En wij staan met het zwitterbekop achter de coulissen te verrotten om het verantwoord te krijgen. Ja. Het is niet eenvoudig als organisator. Piet, nee, wij komen wel op tegen dingen aan. Soms is het vaak feest. Maar soms ook, dan denk je bij jezelf, waar zijn we begonnen? Ja, Dancing Queens, extra to ABBA, dat wordt natuurlijk een hoogtepunt. Ik zou net zeggen, er staan meer hoogtepunten dit jaar. Maar zeker volgende week, dan moet je naar de Pleers als je van ABBA houdt. Hè? Wij hebben dan een ABBA-concert, de Dancing Queens. Die gaan ook de levensgeschiedenis eigenlijk een beetje van ABBA in de theaterconcert nemen ze mee. Dus het is een theatrale voorstelling met 2 zangeressen die ook door heel Nederland eigenlijk optreden met dit gebeuren. En volgende week dus bij ons in de Pleers. Dus met natuurlijk de bekende hits die je allemaal wel kent. Hè? Ja. Die heb je net niet gedraaid. Dat is wel een beetje jammer. Maar goed, dat had eigenlijk wel gemoeten, vind ik. Ja. Als je je goed inleest, dan denk je, nou, dan knallen we even een ABBA-plaat erin. Maar... En de volgende, 6-11. De hint is duidelijk. Ja. Dick Raad, wie kent hem niet? Dick Raad, wie kent hem niet? Nou, vorig jaar 25 jaar Eelke en Geesje in de Pleers. En toen stond er een troubadour op het plein.
En die man die had zo verschrikkelijk veel succes. En die staat ook in alle grote theaters met diverse voorstellingen. En onder andere ook bij ons met grootste en kleinkunst. En dat is echt En echt dat gaaf. is echt gaaf. Daar moet je heen als je van kleinkunst houdt. Maar kleinkunst, wat betekent dat dan? Nou, Stef Bos, die muziek kennen we allemaal wel. Claudia de Breij, songs van Robert Long. Toon Hermans ook zelfs nog. Ramses Shaffi en noem maar op. En die brengt deze beste man in een groots, klein theaterconcert. Ook bij ons in de Pleerts. Dus daar zijn we heel trots op dat hij daar ook weer wat staan. En dat is op donderdagavond 6 november. Dus daar moet heel Burgum uit de stoel komen, hopen we. Ja. Om daar naartoe. Oké. Nou, dat is een lijn dat is hier, wel. Nee. Nou, dan weer we naar Steven Kazan. Zoon van? Ja, Stefan is er zoon Stefan. van, hè? Ja, Zo en goed is hij komt alleen nog. Het even de woorden voordat de Ja. foto de Wolf net opkwam. Maar de relatie met. Ik ben even haar naam kwijt. Ja, hoe heet ze ook alweer? Ze is Ja. 2 jaar geleden, of ja, een jaar geleden zijn ze ook bij ons geweest in de Pleerts. Anderhalf. Samen nog. Maar hij is gescheiden inmiddels. Dat zul je wel gevolgd hebben allemaal. Nee, dat ja, dat Nee, dat ik net ja, dat... nee, dat soort dingen, daar ga jij. Nee, dat snap ik, Luc. Daar gaan we het Maar daarvoor hier. daar hebben we het direct Ja, even over. ja. Maar hij komt wel en hij komt met zijn theatershow en trapt hij af. En dat is uniek, ook bij ons hier in Burgum. Want hij gaat dan daarnaast alleen in grote theaters speelt hij. Maar de Pleerts wil er ook bij, hè? Dus de aftrap is in de Pleerts. Ja, wat doet hij dan? Nou, dat is een... jij kent zijn papa ook. Ja. En ze allemaal van die Dat soort goocheltrucs. dingen. En zo'n theatershow is het En dan humor. totaal. Humor. Humor. Oké. En dat is geschikt voor de hele familie. Dus daar kan je met de hele familie naartoe. Nou, tot slot. Nou, tot slot hebben we Ja, dit in jaar november. nog... In november, als we dit jaar even zien... dan hebben we nog de tribute van Johnny Cash. En Johnny Cash is natuurlijk een hele bekende muzikant... die enorm veel publiek ook wel trekt. En wij hopen ook dat wij hier Nou, voor mij op doet de hij dat 22e... En Johnny komt zelf natuurlijk niet, hè? Dat snap Nee. je ook wel. Ja, die trekt geen publiek dat meer. gaat niet meer lukken. Die trekt geen publiek Die komt meer. bijna terug. Ja, die komt bijna terug. Maar zeg maar, de tribute van Johnny Cash... dat is op 22 november in de Pleerts... met alle bekende hits te beluisteren. Ook in een theaterconcert. Nou, mooi. Nou, en wie zat, dan praten we in december weer even hoe het programma wat er eigenlijk komt. En dan Ja, kijk ik even dat hoe lijkt me alles, ook wel. de Mensen successen in november, want Ja. dit mag wel lukken. Maar wat nou even leuk is voor Ja. Valentijn, dan hebben we een Valentijn bingo. Met, Ja, dat hebben we volgend jaar in februari. Hè? Een bingofeest. Een Valentijns bingo met... hoe heet die beste mevrouw? Meneer? drag. Ja, Drag. drag. Host. Drag. Koufaliokas Diamond. Oh, die. Ja. Ja, Maar die, Miss ja. Diamond. Maar kijk voor alle info, hè, ook voor het nieuwe programma of het programma voor het komend jaar, even op onze site www.podiumdepleerts.nl. www.podiumdepleerts.nl.